vlaggen zijn er ook over. Dus het is een hele kunst om in 140 tekens mijn boodschapje te geven. Maar dat is een goede lesmethode om jezelf eens even te begrenzen. En je kan er toch wat aan kwijt. En als dan mijn woordvoerder de link zet met die speech, voor de mensen die meer willen weten, dan is het toch een hele leuke manier om contact te leggen, om reacties te ontvangen. Je hebt eigenlijk continu een kiezerspanel. En ik probeer ook een beetje dat buitenlands beleid wat dichter bij de mensen te brengen daarmee. Want het lijkt vaak heel onwerkelijk, abstract, ver van de mensen af. Je zit dan alleen maar te vergaderen, de hele wereld rond te vliegen. En ik probeer toch eens een beetje te laten zien, via dat Twitter ook, wat daarachter zit. Hè? Wat je doet, hoe je eigenlijk ook de belangen van Nederland en Nederlanders in het buitenland probeert te verdedigen. Behartigen, hoe ik daar persoonlijk in sta, welke emoties daarbij een rol spelen. En ik vind het juist ook leuk, die reacties die daarop binnenkomen. Soms haal ik daar bevestiging uit, dat is natuurlijk het beste. Hè, dat mensen het met je eens zijn. Dat is natuurlijk het prettigste, het makkelijkste. Soms slijt dat mensen, moet ik er inderdaad om lachen. Is het gewoon echt heel leuk, maar je zo... dan denken de mensen weer, dan zit hij nou weer te grinniken, wat is er aan de hand? Maar dan heb je dus een hele leuke tweet gezien. Soms zijn ze ook kritisch, zetten ze me ook wel eens aan het denken. Soms doe ik er ook meteen iets mee. En ik denk dat het dus een heel waardevol klankbord is. Ik denk in ieder geval dat het een geslaagd experiment voor mij was. Is geworden waar ik zeker mee door wil gaan. Maar dat het een succes werd, dat lag natuurlijk niet aan mij. Dat lag aan jullie. Dat hebben we eigenlijk te danken aan al die andere twitteraars. Aan jullie dus. Want jullie reacties, jullie opmerkingen, jullie vragen hebben er eigenlijk voor gezorgd dat Twitter als communicatiemiddel voor mij ook gewoon wel leuk werd en interessant werd. Dus het ging echt leven. En het begon klein, een heel klein groepje. Net alsof je in een kroeg met een paar man of een paar man en vrouw gezellig bij elkaar zit. Maar al snel krijg je een hele grote groep. En dan is het nu in plaats van een kroegje meer een stadion waar een heleboel mensen zitten. Waar soms gejuich opklinkt. Dat hoor ik natuurlijk het mooiste. Het liefste. En er zitten ook spreekkoren in, hè, die je dus bombarderen met boodschappen. Maar jammer genoeg wordt er af en toe tegenwoordig ook wel weer gescholden. Alhoewel dat eigenlijk het aardige is van Twitter, omdat het niet anoniem is, dat mensen ook weten dat jij weet wie wat zegt. En dat maakt de reacties toch wel heel wat anders. Ik had in ieder geval een jaar geleden niet gedacht dat ik er hier nu met zo'n 100 twitteraars zou staan. En dat er in de eeuwige jachtvelden nog meer volgers verzameld zijn. Dus ik wou daar eigenlijk het glas eens op gaan heffen. Had ik eigenlijk al bedacht. Ik ben naar de kapper geweest. Dankjewel, Martin. Rotjong die is eigenlijk een van de weinigen die bij mij als Rotjong erin staat. Dat is zijn synoniem. Maar bij de meeste, ik laat je bier gaan. Sorry hoor. Bij de meeste, daar staan gewoon dus de echte namen. Maar op de een of andere, dat vinden de meeste anderen dan weer gek om te horen, dat je bij mij een lijstje ziet dat dan gewoon de echte namen staan en niet het pseudoniem. Maar op de een of andere manier krijg ik Rotjong er toch niet in als echte naam. Maar vandaar dat ik hem ook eigenlijk gewoon niet aan weet te spreken, behalve dan als Rotjong. Mij is al hier al een keer geweest, dus hij is bijna kind aan huis bij het ministerie. Maar nogmaals, zeer veel dank dat jullie er zijn. We gaan dadelijk lekker gewoon even een beetje elkaar wat anders leren kennen dan via de tweets. Dat duurt wel heel lang, dat bier, hè? Bart. Ik heb 4 jaar in een kroeg gewerkt vroeger. Ja, je gaat of de politiek in of je gaat in een kroeg werken. Maar het trapte wel wat sneller. Sorry. Nou, gezondheid op jullie komst. Leuk. Martin, kun je nog even zeggen van wat vond je ervan toen je in de ministerraad werd aangesproken dat je foto's tweette uit de ministerzaal? Hoe is dat verder gegaan? Nou, dat is eigenlijk... ja, hoe ging dat? Nou, ten eerste dacht ik van, het is een geheim op de ministerraad, op de treffenzaal. Dus dan mag je in principe niet zeggen wat daar gewisseld is. De besluiten die worden via een persconferentie bekendgemaakt, maar er is dus, je mag niet zeggen van Klaas die was eigenlijk tegen, maar die hebben we toch flink onder water gehouden. Dat mag niet. Of ik zie hier helemaal niks in, maar ja, de rest vond het wel, dus ik moet nog maar net doen alsof ik het ook leuk vind. Dat mag je allemaal niet zeggen. Maar ik had geen idee dat die zaal ook onder dat geheim van de treffenzaal viel. En de eerste keer, ik had al een keer eerder een foto ervan erop gezet. Dus er gebeurde er niks mee. Er waren er een aantal mensen die dat zagen en zo, maar dat viel niet op. De tweede keer, toen
zat Bos voor, omdat de premier elders was. En die keek een beetje boos. Dus toen vonden ze dat ik het geheim in de treinzaal opgeheven had. Door te suggereren alsof er blijkbaar iets moeilijks aan de hand was. Dus dat kwam aan de orde. En ik had geen idee. Ik zeg van, nou, ik wist dat niet. Ik dacht dat ik niks mocht vertellen wat hier aan stukken ligt en wat we besproken hebben. Maar die foto van die zaal, die staat toch al 100 keer in de krant. En ook met ons erin. Maar dat zijn dan officiële persfotografen. Die mogen dat dan wel doen, maar ik niet. Nou, dat was dan ook weer duidelijk. En toen had weer iemand omdat je zogenaamd niet mag lekken, maar er blijkbaar toch gelekt werd, had iemand dat weer tegen een journalist gezegd. Die had gezegd, je bent erop toegesproken dat je dat niet mocht doen. Terwijl ik dacht dat dat juist onder het geheim van de treinzaal viel. Dus die telegraafjournalist die vroeg mij, ben je nog toegesproken? Zeg ik, daar mag ik niks over zeggen. Maar Balkenende zei dus wel wat erover in zijn persconferentie. Nou, en sindsdien was het zo dat je blijkbaar foto's op Twitter, via Twitter niet mocht verspreiden. Nou ja, dat weten we ook weer. Maar ik denk wel dat het aan de bekendheid van Twitter heeft bijgedragen. Net zoals de opmerking van de voorzitter van de Tweede Kamer, dat je niet mag twitteren in de Tweede Kamer, dat die ook sindsdien geleid heeft tot veel meer volgers dan ik voordien had. Dus ga zo door. Het is duidelijk dat dit de geest van Twitter is, dat de minister niet onweersproken blijft. Er is ook gevraagd of een paar twitteraars van het eerste uur willen reageren. Als eerste de social media star van het jaar 2009, dacht ik. Slijterijmeisje, ga je gang. VVD overigens, hè? Dat is geen politieke stelling.